bezig. Ik moet zo weer terug naar school. Ik wacht op de boodschappen, op uw boodschappen. Ja, boodschappen. Ik wist dat ik iets vergeten was, hè. Oh, vergeten. Ja. Waarmee moet ik dan koken? Terug rap een blik open van het een of het ander. Het een of het ander. Dat is niet gezond en zeker niet als het uit blik komt. Nee, dan gaan we maar op restaurant. Ja, zeg, weet jij wat dat kost? Oh, Allee, je kunt voor één keer toch eens niet biologisch eten, hè? nee, Paul. Ik moet niet gestraft worden voor uw vergeetachtigheid, hè. Wat is dat nu weer? Zeg. Ja. Paul, we hebben blijkbaar een probleem. Meneer de Tremmery, Ja, krijgsdeurwaarder Schilmans. deurwaarder? Wij hebben toch al onze rekeningen betaald. Excuseer hoor, maar meneer, wat bent u aan het doen? Dat is de aannemer die de verbouwing gaat uitvoeren. Hij zal vast van alles aan het opmeten. Verbouwing? Daar weten wij niks van, hè? Nee? Alsjeblieft, ja. En wat is dat? Dat is een exploot. Aangezien u destijds niet hebt gereageerd op de aangetekende brief van uw huisbaas. Ik weet van geen aangetekende brief. Een aangetekende brief waarin hij u de huur heeft opgezegd omdat hij wil verbouwen. En waarin staat dat u de laatste morgenavond dit appartement hebt moeten verlaten. Nee, daar weten wij niks van. We hebben toch geen brief gekregen? Nee, je kunt ons nu zomaar uit ons huis zetten, hè? Vandaag nog niet, morgen wel. Oh, dat is schandalig. Wacht, Paul. Ik denk dat meneer Schillemans gelijk heeft. Ik heb destijds een aangetekende brief ontvangen, ja. Wat blief? Ja. Bon, dat is hier dan allemaal geregeld. Ik verwacht dat het hier morgenavond helemaal leeg is. Nog een prettige dag samen. Ja, zeg. Sorry, Paul. Ik heb daar toen echt geen aandacht aan besteed aan die brief. En we waren toen toch van plan om te verhuizen, weet je nog, hè? En ik ben die brief compleet vergeten, zeg. Oh, vergeten, hè? Daar zijn we nu vet mee, hè? Wat gaan we nu doen? Ik weet het niet. Ik heb dat ook niet expres gedaan, hè, zeg. Ja, dat is duidelijk. Morgen moeten er alles meubels hier buiten zijn, hè? Waar gaan we slapen? Oh, misschien op hotel. Ja, hotel. Je weet toch ook wat Billy zijn kot kost? Of anders bij mijn moeder. Bij uw moeder, vergeet het. Ik wil niet gestraft worden voor uw vergeetachtigheid, hè?